Goedenavond. Je kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Er werd vandaag druk gespot langs de Oosterschelde. Ze zochten voor de walvisteldag naar bruinvissen. Een traditie die vorig jaar is begonnen. Nou, het is wel bijzonder dat je gewoon zo'n dier, vooral een walvis, gewoon in Nederland kan zien. Vind ik wel gewoon cool eigenlijk, ja. En dit jaar is de telling voor het eerst internationaal, omdat andere landen enthousiast werden van de telling in Zeeland. In San Francisco, Monterey Bay, in Schotland, in Engeland, op de Azoren. En dat is allemaal begonnen hier op de Oosterschelde? Absoluut. Vanuit liefde voor deze mooie diersoort. Vorig jaar werden er 26 bruinvissen geteld. Dit jaar tot nu toe maar een enkele. Toch hoeven we ons volgens de tellers geen zorgen te maken. Dat is puur vanwege het weer. Je ziet, het is best wel winderig. Hè? En daardoor gaan de golven dus hoger. Dus je hebt ongeveer 30, 40 centimeter golf. En een rugvinnetje van een bruinvis is 15 centimeter. Dus de kans op een boot is dan veel kleiner. Omdat je op het water zit en dan wordt die golf een obstakel. Daarom dus tellen vanaf de kant. Morgen worden de resultaten van de telling bekendgemaakt. Bij een aanrijding in de buurt van Zaamslag zijn vanmiddag 2 bestuurders gewond geraakt. Rond 1:30 kwamen de 2 auto's met elkaar in botsing op de Molenweg. 1 auto kwam tot stilstand op een akker, de ander op zijn zijkant in een sloot. De brandweer heeft de 2 bestuurders uit hun auto bevrijd. De slachtoffers zijn met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. In 1 auto zaten ook 2 kinderen, maar die bleven ongedeerd. Een 28-jarige man uit de gemeente Middelburg is vannacht gewond geraakt. De man werd rond 1 uur vannacht gevonden door omstanders, terwijl hij op de grond lag. De man is daarop naar het ziekenhuis in Goes gebracht. Volgens HV Zeeland is hij vanaf daar met een traumahelikopter naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Wat er is gebeurd is nog onduidelijk, omdat er vooralsnog geen getuigen zijn van het voorval. Sluis staat een weekend lang in het teken van de Ironman. Een triathlon waar 2700 deelnemers aan meedoen. En dat trekt veel toeschouwers naar de start hier in Sluis. Ja, het ziet er zwaar uit, maar wel heel gaaf eigenlijk om dit te zien. Al die mensen die meedoen. En vooral respect eigenlijk dat ze het doen. Ja, hoe meer aanmoediging, hoe beter, denk ik. Ja, want het is nog maar het begin, dus ik denk dat ze tijdens het fietsen en het lopen, dat al die aanmoedigingen wel van pas zullen komen. De meeste toeschouwers kennen wel iemand die meedoet, maar met al die blauwe badmutsen op is het lastig om diegene te spotten. We dachten dat hij eruit kwam, maar nee, het was hem niet. Dus we zijn hem eigenlijk kwijt. Maar hopen zo met het fietsen of anders met het hardlopen weer te kunnen zien. Het is heel moeilijk, ja, dat klopt. Het voordeel is, mijn zoon die zwemt zonder wetsuit. En mijn vrouw heeft zo'n aparte stijl van krauw dat we haar zeer goed hebben herkend. De deelnemers leggen in totaal 113 kilometer af in maximaal 8,5 uur. Zij willen natuurlijk de snelste tijd neerzetten, maar voor de supporters maakt het weinig uit. Als uw vrouw meedoet, een triathlon, ja, we zijn allemaal 50-plussers, dan ben ik daar trots en fier op. Het rondje Boelen, een begrip in Vlissingen. Wat betekent een rondje Boelen voor u? Lucht, ruimte, zee, ontspanning. Lekker eruit zijn, lekker uitwaaien. Mijn vrouw vindt het erg belangrijk. Dus bijna iedere dag rijd ik een rondje over de boulevard. Ik vind het altijd prachtig om over de boulevard te gaan. Maar vooral doe ik dat te voet en lopend. Omdat je dan gewoon van de omgeving kunt genieten. De gemeente besloot een paar jaar geleden om in te grijpen in het rondje Boelen. Met succes, blijkt nu op Boulevard de Ruiter. Sinds we de rijrichting hebben omgedraaid, dat daardoor het gemotoriseerde verkeer wat over de boulevard gaat met 75% is afgenomen. Dus dat vergroot enorm de woon- en het leefklimaat op Boulevard de Ruiter. Daarnaast blijft Boulevard de Ruiter op momenten gesloten, maar daar wordt niet meer continu op gehandhaafd. Ook wordt het bolwerk aangepast. Hetgene wat verandert is dat we het punt waarop dus mensen de toegang hebben tot Boulevard de Ruiter, noem het maar even 50 meter hoger leggen of 50 meter verder leggen, bovenop het Keizersbolwerk. Dat betekent ook dat we het ook mogelijk gaan maken vanaf 2026, dat mensen een rondje kunnen maken rond Michiel de Ruiter en zo weer terug naar het Bellamypark toe. Later dit jaar worden de andere boulevards opgeknapt. Ook wordt er dan bekend wat de effecten zijn van de maatregelen daar. Vandaag was het een zonnige dag met af en toe wat sluierbewolking. Met die hoge temperaturen was het prachtig weer voor de jaarlijkse kanaalrace. Vanavond trekt er vanuit het westen bewolking binnen
en draait de wind naar het westen op nadering van een zogenaamde voren. Nou, op deze voren ontstaan in de nacht naar maandag flinke buien met onweer, maar ik verwacht dat deze pas oost van Zeeland zullen gaan ontstaan, al is een bui in het oosten van de provincie niet geheel uit te sluiten. Door de bewolking kan het in ieder geval slecht afkoelen en blijft het met 16 tot 19 graden vrij zacht. Morgen wordt het vanuit het westen koelere lucht aangevoerd en wordt het met 20 tot 23 graden een stuk minder warm dan vandaag. Maar het is overdag wel meest zonnig en in de avond zien we pas weer een toename van de bewolking. Dan de vooruitzichten. Dinsdag en woensdag is het wisselend bewolkt met een graad of 22 à 23. Op donderdag wordt het iets koeler en trekken er in de avond buien over. En deze kunnen dan ook gepaard gaan met onweer. De echte zomer die lijkt voorlopig wel voorbij. En tot zover. Voor het laatste nieuws kan je ons natuurlijk ook altijd nog online volgen. Dat is via de app, de site of een van onze social media kanalen. Voor nu in ieder geval nog een fijne avond.